voorjaar. De vijand beweegt onzichtbaar door onze straten. Geen gevecht van man tot man. Ze probeert een generatie weg te vagen. En ik ben doodsbang dat ze dat kan. Ik mis de laklucht in vriendinnenharen. De wendingen die je niet verwacht. De niet te volgen vrouwenzaken. De vreemde vormen van hun lach. Ik mis de onverwachte ontmoetingen. De twee zoete zoenen op mijn wang. Ik mis het bulderen boven bierglazen. Het schuren van hun stoppelbaard. Het samen verdwalen in muziekverhalen. Het verdrinken in de drank. Ik mis het onnozel gekibbel over politieke klanken. En het delen van mijn hash. Opgehokt verstoppen. Voelt als avondklok in zonnegolven. Heb uren en uren rondgezworven. In jongensdromen. Mijn zomerzaadjes alvast geplant. Laat mij maar de lente lang slapen. En maak me wakker op de eerste junidag. Tjisk. In het woud van gedachten smijt ik mijn rugzak tegen een boom en zet een tent op. Van doeken verwachtingen en stokken hoop. Sla haringen van angst de grond in. Laat het vuur hoog oplaaien en verspreek me in spreuken die hun uitwerking missen. Het blik van geconserveerde dromen uit de kelder gaat open. Het kreunt. Het zingt, het lispelt tussen de stammen. En ik ben luid stil. Mijn oren zuizen, mijn vingers knappen. Ik verdeel de woorden in kleine stukjes toen, nu en als eens. Ze maken breekgeluiden als de dorre takjes waar ik blootsvoets op ging staan. Een specht tikt de hele nacht gaten in mijn schedel. Ze wil in mijn hoofd een nest. Met eieren om op te broeden. En als ze eenmaal vliegen, hoop ik dat zij wel vleugels hebben. En naar me gaan roepen als ze boven de bomen vliegen. Over hoop. Deze tijd kun je goed met anderen vergelijken. Bijna niets is van hetzelfde. Alles maakt verschil. Kapot onze modellen, overhoop ons wereldbeeld. De toekomst die we net nog poogden te voorspellen, meer dan ooit in nevel. Zo niet zwart, dan zeker grijs. Dit lentegriepje laat steeds meer zijn tanden zien. Van heel ver weg en dichterbij tot in je eigen bed. Getallen krijgen nu ook namen die we kennen. Van verglijden was er hoe dan ook geen sprake. Bam! De oude tijd ging vierkant op zijn plaat. We zien elkaar op afstand en we spreken digitaal. Partijen blazen we simultaan, maar wel op zolder. We doen ons best, we zien soms kans en vinden nieuwe wegen. Maar we missen toch vooral elkaar. Een mondvol samenwerking wil ook hand en lijf. De tuin die gisteren ons dierbaar thuis vergrootte, is vandaag alleen wat troost, omdorend met verbod. We geven les, we leren hoe je maskers naait. Onze vader, onze moeder, onze grote kinderen, we dromen hen omarmd, we dromen hen nabij. Gelukkig is er ook een zachtheid die voorheen vaak binnenbleef. We staan meer klaar. We reizen in verbeelding en we schatten meer op waarde. Klein genoegen, innerlijke rust, een beter oog voor onze waarde. Is dat niet waar we wel op wachten? Wat zal daarvan overblijven? Zijn we soms onnozel als we dat gemoed het liefst zouden behouden? Samenleven, schone lucht en menselijke maat, maar ook weer terug naar wat we zagen als gewoon? Willen we het goed? Of weer precies het oude?